Goed, hey mannen, je zit binnen, lekker. Ja, je zit natuurlijk al even binnen, maar de intro is geweest. En dan gaan we weer met het volgende nummer. En die heb ik gevraagd om dat aan te kondigen. Want ja, dan zit je zelf te meug veel vandaag, het is ook feest. Dus dat doe ik dan maar vurig. Dat is Rempetempen tot het kraak. En ja, dan hebben ze er eigenlijk het enige nummer van MAF, volgens mij tot nu toe, wat niet geklauwd is. Die van Driek en ik zag het goed, alles is geklauwd, behalve deze. Want ja goed, Huub heeft wel de muziek geschreven hier, maar Mark is de tekstschrijver. En het gaat al terug naar 2017. Dan denk ze, MAF besteedt maar een jurken, dat klopt. Maar eigenlijk dit nummer was voor de jongheid van mensen. Die komen bij Huub, ja, kent ze een liedje maken voor ons, we willen meedoen aan de LVK. Ja, wie is dat? Ja, voor 2 weken. Mensen die veel. Ja goed, Huub niet voor 1 gaten vangen. Mark, kent ze, help ze gaat, we kennen ze gaat. Mark ook niet voor 1 gaten vangen. Die is beginnen te schrijven op een bandje, een demoband dat Huub gemaakt heeft. En uiteindelijk zijn ze daar, moet ik even spieken, 18 met geworden eigenlijk. Eigenlijk. Dus ze zouden op het LVK van 2018 hebben gestaan. Waren het niet dat in dit tijd, ja, voor de regio's ja, eigenlijk een beetje gelijk aan aantal deelnemers moest meedoen. Dus ja, de westelijke mijnstreek, die Oost-regio, die hebben het zo goed gedaan dat ze niks erin hebben zitten. Dus die van Mersen, ja goed, helaas, wel 18 eigenlijk een LVK-plek, maar toch niet, want ergens onderin komt het van de westelijke mijnstreek, die moesten meedoen. Dus eigenlijk was dit gewoon een LVK-nummer uit de pen van die tweeën. Ja, goed. Geer nummer nu met als MAF en je zit er trots op. Jongens, geef gas. Voor zo'n dingen moet ze een beetje geduld hebben. Dat is het. Met zijn boeken jaar of 11 is de zomer van de maan. Maar de wereld aan nog zelf, maak je in de kachel aan. Die wordt de kachel aangemaakt. Rempetempen tot het kraak. Hier kent de baan zo'n mooie sfeer in een café of zaal.
Hey,